Nou, welkom allemaal. Ik ben zeer verheugd met deze hoge opkomst. Dat geeft de burger moed, zou ik zeggen. Allereerst een kleine opmerking. Ik ben geen ervaren spreker. Dus het kan zijn dat je mij niet altijd verstaat. Maar hetgeen wat ik ga zeggen komt wel rechtstreeks uit mijn hart. Want ik ben 14 juli jongstleden ben ik gebeld. Tenminste ontving ik een bericht omtrent de financiering vanuit Den Haag. Dat die niet doorgaat. En ik werd toen ontzettend boos. Boos en bezorgd. Met name om het feit dat straks de schoolvoorziening mogelijk hier zal kunnen verdwijnen. En dat betekent dat de kinderen vanuit regio Oostburg met de neus naar school moeten. En dat is gewoon een kwalijke ontwikkeling. Want dat zou betekenen dat een kind straks 3 uur moet gaan reizen voor naar school te kunnen gaan. Dat is een zeer kwalijke ontwikkeling en daarom dacht ik moet er iets mee doen. Vervolgens ben ik op social media zeer actief bezig geweest. Op Facebook, LinkedIn heb ik gezegd van op de barricades. We moeten zorgen dat we een vuist maken. Het bestuur is zeer actief geweest richting Den Haag. Maar wij als ouders moeten ook iets gaan doen. En ik ben ook blij dat de werkgevers ook de noodzaak inzien van het voortgezet onderwijs in deze regio. Dus ik dacht op de barricades. Ik ben hier niet om oplossingen voor te stellen aan u, want wij gaan nog beginnen. We zijn deze zomervakantie aangezocht. Ik ben hier wel om toe te luisteren en ik blijf hier overigens niet tot het einde, maar ik weet zeker dat de ideeën die hier opkomen ook het bureau benaderen. Ik weet wel dat er veel urgentie is en daarom bent u hier ook. Want als er niet nu op korte termijn een goede visie is op de toekomst van het voortgezet onderwijs, dan is het heel moeilijk gesteld met bijvoorbeeld het Swin College. Maar na het Swin College zullen ook andere scholen volgen in Zeeuws-Vlaanderen. Zoals het nu is georganiseerd, dat mag je vaststellen, is het niet houdbaar. Dus we moeten een plan bedenken wat die houdbaarheid wel heeft. Ik wil u ook allen bedanken om hier aanwezig te zijn, zodat we toch met z'n allen onze schouders eronder kunnen zetten om zeg maar, het behoud van het Swin College of het voortgezet onderwijs voor onze streek hier te behouden. Want je kan je toch niet indenken dat hier geen voortgezet onderwijs meer is. Dus in die zin ben ik hoopvol gestemd in de zin van dat de taskforce aan de slag gaat om zeg maar, scenario's uit te werken. En daarbij is ook een hele rol weggelegd voor de gemeente. Niet alleen de gemeente Sluis, maar ook de gemeente Terneuzen en de gemeente Hulst die daar mee samenwerken. Want we doen het met z'n allen, want we doen het voor de hele streek. Niet alleen West-Zeeuws-Vlaanderen, maar voor heel Zeeuws-Vlaanderen. En uiteindelijk nu als eerste hier op het Swin College, vind ik mooi dat we hier van start kunnen gaan. En de rol van de gemeente is echt wel het behoud van de voorzieningen. Want dat is het allerbelangrijkste, want als er geen voortgezet onderwijs meer is hier in West-Zeeuws-Vlaanderen, heeft dat direct impact op onze leefbaarheid. En die leefbaarheid heeft ook weer direct op onze economie. En dat heeft Peter Verploeg, die heeft dat ook al aangegeven in zijn sheets die naar voren kwamen. Alles hangt aan elkaar vast. Dus het is niet alleen de leefbaarheid, maar ook de hele economie die daaraan vasthangt. En dat met z'n allen moeten we voor strijden om het voortgezet onderwijs hier te behouden. Ik wil toch ook eerst even kritisch naar onszelf als West-Zeeuws-Vlamingen kijken. Kijk, er zijn gewoon een heleboel mensen die hun kind niet naar deze school sturen. En elke stem telt, zou ik bijna zeggen. Bovendien maken we steeds met z'n allen minder kindertjes. Ook logisch, want 7 of 9, ik zie het ook niet zo goed meer voor me, moet ik eerlijk zeggen, net als vroeger. Een derde gegeven is dat we te maken hebben landelijk met een technocratisch bestuur. Ik durf dat rustig zeggen. Afgelopen regering met 2 partijen is echt technocratisch bezig geweest. De financiële doelstelling was eigenlijk het belangrijkste. En als je dan kijkt naar de verkiezingsuitslag in de gemeente Sluis, dan zie je dat meer dan een kwart van de bevolking gestemd heeft op de partij die misschien wel het meest technocratisch genoemd mag worden. Retorische vraag, wie van u heeft bij het uitbrengen van zijn stem gedacht, ga eens even kijken wie nu het beste voor heeft met onderwijs op het platteland. Samenvattend, we sturen niet allemaal onze kindertjes hier naar school, er zijn minder kindertjes en eigenlijk is het misschien ook op momenten dat we kunnen kiezen voor ons allemaal niet, of voor de meesten van ons, niet het belangrijkste item. Emmy de Koeier en ik ben een bezorgde burger. Tijdens de verkiezingscampagne is Alexander Pechtold in Zeeland geweest en die heeft in een discussie gezeten met iemand, ik weet niet precies wat het onderwerp was,
En hij maakte toen de opmerking, stop nou toch eens met dat belachelijke Calimero gedoe. En dan denk ik bij mezelf van, hoe krijg je dan het gebied Sint-Vlaanderen op de kaart? Als dat door een landelijke of vooraanstaande politicus zo gezegd wordt. Naar wie van de sprekers mag ik kijken? Ik heb heel erg de neiging om zelf te reageren, merk ik. Maar in die rol zit ik niet meer. Dus is dat... Ja? Maar volgens mij was het nog veel erger. Volgens mij heeft hij eigenlijk gezegd, ik wil eigenlijk helemaal niet naar Zeeland komen, maar ja, de anderen komen ook. Dus ik ga maar, want ik heb daar helemaal niks te halen. Dat is nou precies wat ik bedoelde. Ze hebben hier gewoon geen stemmen te halen. Dus ja, dan gaan ze... Ik heb, ongeacht wat Joyce zegt, er zitten er misschien een paar in de Kamer. Jij was er één van, Albert de Vries was er ook één van. Die hebben best wat willen doen voor Zeeland. Dat zal ik zeker niet ontkennen. Maar het aantal is veel te klein. En als het echt over de centjes gaat, en het gaat over, ik chargeer over Randstad of platteland, dan zegt de fractiediscipline, moet je mij ook niet leren, Joyce, die zegt dan Randstad. Wilt u voor Scheldemond even vertellen wat u van deze bijeenkomst vond? Nou ja, goed om te weten in ieder geval hoe de situatie er nu voor staat. Ja. Als ouder maak ik me natuurlijk wel zorgen. En ik hoop dat politiek Den Haag zwakker wordt. Ja. Dat is denk ik het allerbelangrijkste. Dankjewel. Wat vond u van deze bijeenkomst? Nou, ik vond hem in ieder geval goed opgezet. En, het is een begin natuurlijk van een ontwikkeling waarvan we het eind nog niet in zicht hebben. Ik ben voorzitter van de Stadsraad Oostburg en in die zin dus zeker echt geïnteresseerd. De vraag is wat u van deze avond vond, deze bijeenkomst. Ik denk dat deze bijeenkomst vanavond noodzakelijk was. En ik moet zeggen, ik ben heel erg onder de indruk van de taskforce die er staat. En ik denk ook al dat er heel veel is. Ja. En ik heb er wel een heel positief gevoel bij. Het wordt vervolgd, u komt dan ook weer? Of, Ja, dat is absoluut de bedoeling dat ik daar ook bij kom, erbij zit. Ja. Bedankt. Graag gedaan. Tot ziens. U bent hier als belangstellende of? Ik kom namens de Dorpsraad Groede. Oké. Kom ik informeren hoe dat het ervoor staat eigenlijk. En wat is uw reactie op vanavond? Nou, dat in ieder geval dat iedereen de handen ineens slaat, zeg maar, en samen probeert om het beste ervan te maken. Dus ik hoop dat dat, in welke vorm dan ook, maar dat het hier blijft. En u hebt hoop dat het goed komt voor het West-Vlaams onderwijs? Zeker, zeker. Ik heb een dochtertje van 1, maar ondanks dat ze 1 is, zou ik wel willen dat ze hier ook naar school kan gaan. Net zodat ik zelf hier vroeger naar school ben geweest. Dank u wel voor uw reactie. U bent vanavond gekomen als belangstellende of waarom bent u hier vanavond? Ik ben als oud-leerling en natuurlijk ook omdat het heel erg interessant is om het onderwijs te volgen. Daarnaast ben ik zelf ook docent aardrijkskunde op een middelbare school in Vlissingen. En ik vind het interessant om de ontwikkelingen bij te houden aangaande het Swing College. En als oud-leerling doet het natuurlijk maar ook zeer dat de school en zulke moeilijkheden is. En denkt u dat vond u het een zinvolle bijeenkomst vanavond? Ik vond het een zeer zinvolle bijeenkomst, omdat verschillende mensen die spraken hun betrokkenheid uit. Ik vond de taskforce heel strijdbaar klinken. Ik denk en ik hoop dat er ook resultaat geboekt wordt door hetgeen wat allemaal vanavond gezegd is. En denkt u dat er over 10 jaar hier nog middelbaar onderwijs is in West-Vlaanderen? Dat is een hele mooie vraag. Mijn dochter is nu 3, dus die zou dan op de fiets van Groede naar Oostburg kunnen fietsen. Dus die gedachte hou ik dan maar vast en ik hoop dat het ook al is. Alleen de rol vanavond van de gemeente Sluis, die had wat voor mij wat effectiever gemogen. En meneer Van Douw, die zei ook, en die opmerkte terecht ook van, kijk, stel als de school sluit, de middelbare school sluit, ja, dan is de leefbaarheid in het geding. Wat gaat de gemeente Sluis nu eens correct en concreet aan de leefbaarheid doen in deze regio? Hoe meer vakantiewoningen erbij komen, daar schieten we niks mee op. We moeten jonge startersgezinnen naar onze regio trekken en een economische impuls die deze regio weer aanwakkert, zodat mensen hier willen komen wonen in deze prachtige streek. Ja. We hopen elkaar over 10 jaar hier op het Swing College terug te zien. Zeker, Carlos. Dan ben je nog wel aan het werk, toch? Zeker weten. Zeker. Ja. Bedankt. Ja, bedankt.